Zomaar een greep uit een aantal onderwijsartikelen. Scholen slaan alarm om nijpend lerarentekort. Leerlingen worden straks naar huis gestuurd. Gigantisch lerarentekort dreigt. In 1 op de 6 basisscholen staan er nu al geen mannen meer voor de klas. Het lerarentekort zorgt voor extreme problemen. Een docent meldt dat het tekort het onderwijs langzaam opvreet. Het is als een sluipmoordenaar. Onheilspellende artikelen die worden tegengesproken door de realiteit. Al meer dan 30 jaar horen we zulke berichten. Maar ondertussen krijgen jonge leraren nergens een baan. Wat is hier aan de hand? Elke keer als ik weer hoor over dat zogenaamde nijpende lerarentekort, is mijn eerste reactie: wie ben ik? Wanneer kan ik beginnen? Nederland kent zo'n 500.000 werklozen en nog een 500.000 ZZP'ers die zo weinig werk hebben dat ze zo goed als werkloos zijn. Er zijn dus voldoende mensen, toch blijft het probleem bestaan. Ik geef 10 verklaringen. 1. Vacatures. Scholen doen alsof de hel losbreekt en er verschrikkelijke dingen gaan gebeuren. De media blijven het serieus nemen en geven er veel publiciteit aan. Miljoenen mensen zien het. Je zou denken dat ze dan de vacatures ook meteen onder de aandacht brengen. Maar geen enkele van die artikelen hebben een link naar die vacatures. Ze roepen dat ze 10.000 mensen nodig hebben, maar waar zijn die vacatures dan? Zet die vacatures nu eens duidelijk online, zodat mensen erop kunnen solliciteren. 2. Opleiding. Om les te mogen geven in het basisonderwijs en het voortgezet onderwijs moet je bevoegd zijn. Dat klinkt logisch, maar bevoegd betekent niet hetzelfde als bekwaam. Bevoegd betekent dat je juridisch een specifieke leraaropleiding hebt gevolgd. Zelfs als je hoger bent opgeleid, mag je nog steeds geen les geven. Iemand die een universitaire opleiding heeft afgerond, mag geen les geven in het basisonderwijs. En een professor in de wiskunde mag geen wiskunde geven in het voortgezet onderwijs. Ik vind dat alle opleidingen in het hoger onderwijs moeten opleiden tot een bevoegdheid. Want het is toch van de zotte dat je afstudeert als Master of Science, maar toch geen les mag geven. 3. Eigen kosten. Ben je niet bevoegd, maar wil je toch in het onderwijs werken, dan kan een school je aannemen als zij-instromer. Dat betekent dat de overheid een deel van je opleiding betaalt. Toch sturen de meeste scholen je weg met de boodschap dat je maar op eigen kosten die opleiding moet gaan halen. Ook voor andere kosten moet je opdraaien. Zo dekken de reiskosten niet de volledige kosten. 4. Stigma. Vorige week had ik het nog over de ongelijkheid tussen mannen en vrouwen. Mannen zijn in het onderwijs echt in het nadeel. Ze krijgen te maken met een stigma. Namelijk het stigma dat ze misschien wel op een andere manier geïnteresseerd zijn in kinderen. Scholen doen niks om dat weg te nemen. Integendeel, ze vragen: waarom wil je in het onderwijs werken? Ben je soms een pedo? Ik heb zelf als leraar meegemaakt dat een ouder zei dat ze het raar vond dat haar dochter les kreeg van een man. Met zulke associaties wil je absoluut niks te maken hebben. Er zal eerst een mentaliteitsverandering moeten plaatsvinden. 5. Salaris. Het onderwijs betaalt veel slechter dan het bedrijfsleven, dat is algemeen bekend. Als je nu een goede baan hebt, dan zal je veel moeten inleveren. Maar zelfs binnen de mogelijkheden die ze hebben, proberen ze leraren af te knijpen. Ze kunnen een salaris bieden in de schalen 10 tot en met 12. Dat betekent zo'n 2500 tot 4500 euro bruto. Toch spelen ze tijdens de salarisonderhandelingen hard to get. Jammer dat je al 15 jaar ervaring hebt. In het onderwijs moet je weer op nul beginnen. Als je zo omgaat met professionals, is het logisch dat je geen mensen kan krijgen. 6. Loopbaan. In het bedrijfsleven is het heel normaal dat je begint als loopjongen en langzaam maar zeker naar de top gaat. In het onderwijs word je als leraar gevangen in de fuik van schaal 10 en kom je er nooit meer uit. Terwijl je ook in de schoolorganisatie hogerop moet kunnen komen. Maar dat wordt tegengehouden door vriendjes die elkaar de leuke baantjes toeschuiven. 7. Bureaucratie. Leraar zijn is een bureaucratische nachtmerrie geworden. Leraren moeten allerlei onzinnige details over hun leerlingen vastleggen en eindeloos formulieren invullen. Dat gaat ten koste van de kwaliteit van het onderwijs. Leraren moeten zich weer kunnen concentreren op het lesgeven. Verwijder alle onnodige ballast. 8. Management. Schoolbesturen bestaan steeds vaker uit keiharde zakelijke managers, zonder hart voor het onderwijs. Ze blijven maar nieuw beleid verzinnen, zodat ze hun baantjes kunnen behouden. En de leraar moet het maar uitzoeken in de klas. Stuur al die onnodige managers naar huis en gebruik het geld om leraren eens fatsoenlijk te betalen. 9. Discussiecultuur. Structuur en discipline zijn vrijwel volledig vervangen door een discussiecultuur. Letterlijk alles staat ter discussie, inclusief het functioneren van de leraar. Dat ondermijnt zijn gezag en tot overmaat van ramp krijgt hij vaak geen steun van zijn schoolleiding. Dat zorgt ervoor dat er al snel onhoudbare situaties ontstaan. 10. Werkdruk. Scholen hebben een hele smerige manier om de werkdruk kunstmatig te verhogen. Ze doen als het ware aan uurtje factuurtje. Ze bedenken bij een taak het maximaal aantal uren dat ze je willen betalen. De truc is natuurlijk dat ze je te weinig uren geven om de taak te kunnen volbrengen. Zo ben je lekker goedkoop. Ik heb zelf als leraar meegemaakt dat ik voor een aantal leerlingen een heel jaar lang mentor moest zijn. Ik kreeg daar 2 uren voor betaald, in totaal 30 euro, om een heel jaar mentor te zijn. Dat is je reinste afpersing. Miss Definitie doet al jaren onderzoek naar het lerarentekort. Elke keer is de conclusie: er is geen lerarentekort. We hebben sollicitatieonderzoeken gedaan. Je kan solliciteren tot je in ons weegt, maar je bereikt er niks mee.
Schoolbesturen en overheden zijn te incompetent om de problemen aan te pakken. Dus draaien ze het aloude liedje af. Er zijn voldoende mensen, maar ze roepen dat ze niemand kunnen krijgen en dat ze mensen uit het buitenland moeten halen. Dat gaat gepaard met veel geklaag en gebedel om geld. Ondertussen verandert er helemaal niks, zelfs niet als ik ze de oplossingen op een presenteerblaadje aanreik.